Ook dit jaar betaal je weer waterschapsbelasting. Met dit geld zorgen wij voor een mooie, veilige en leefbare omgeving. Dit doen wij op verschillende manieren. We onderhouden en versterken de dijken, zodat deze voldoende bescherming bieden tegen overstroming, zodat je veilig kan wonen. Wij regelen ook het waterpeil met behulp van stuwen en gemalen. Zo wordt het niet te nat en niet te droog. Dat is handig bij zware regenval, extreme droogte en voor het remmen van de bodemdaling in het veenweidegebied. Zo houden de mensen en de dieren in ons gebied droge voeten. We zuiveren het afvalwater van huishoudens en bedrijven. Het schone water lozen wij op rivieren en kanalen. Dit willen wij zo duurzaam mogelijk doen door bijvoorbeeld eigen energie op te wekken via de zuivering zelf. Omdat wij actief bezig zijn met water, helpen wij ook graag de natuur een handje. We leggen vispassages aan, zodat vissen langs stuwen en gemalen kunnen zwemmen. Ook baggeren de sloten en rivieren en leggen we natuurvriendelijke oevers aan. Op deze manier is er schoner water voor plant en dier. Dat is goed voor de biodiversiteit en het milieu. Dit doen we niet alleen, maar samen met anderen. Wil je hier meer over weten? Kijk dan op www.hdsr.nl.